गीता अध्याय 15 श्लोक 4 तक हम लोग पहुंचे थे, है ना। 15वें अध्याय में पुरुषोत्तम योग का वर्णन भगवान करते हैं, जिसमें भगवान ने पहले संसार वृक्ष का वर्णन किया। संसार वृक्ष में भगवान ने बताया, hoe deze wereldse boom in elkaar zit. En hij zegt, deze boom is Ashwattham, is een omgekeerde ficus, people. De hoofdwortel, dat is bij God. Vanuit die wortel krijgt hij zijn energie om te groeien deze wereld. संसार का आधार परमात्मा है, भगवान है, en भगवान die is de life energy gever van deze wereld. Dus de life support, dat is Bhagwan. Vandaar dat die hoofdwortel daar ऊर्ध्व मूलम माने भगवान के पास उसका मूल है, जड़ है. अधः शाखम, de takken zijn naar beneden verspreid. Die takken die beneden zijn verspreid naar de lagere wereld, dus lagere niveaus van bewustzijn, hebben zich weer vastgeklampt in deze wereld. En hoe zijn ze vastgeklampt in deze wereld? Middels gehechtheid. En deze gehechtheid die een mens, ja, die een individu heeft aan de wereld of aan zijn wereld, dat is te danken aan de onwetendheid. Ja, gehechtheid op zichzelf is afhankelijk. Is afhankelijk van, dat heet raag. Gehechtheid heet raag. En waar er gehechtheid is, waar er raag is, is er ook dweesh. En deze raag en dweesh creëren abhinivesh. Dweesh betekent vijandigheid. Je bent gehecht aan degene van wie jij houdt, aan wie jij voordelen hebt. En je hebt een aversie aan degene aan wie jij nadelen hebt. Dus voordelen en nadelen, dat heet raag en dweesh in de Yogdarshan. En raag en dweesh zijn twee kwaliteiten of twee aspecten die creëren een vijfde element. Beide tezamen creëren iets, dat is angst. Dat heet abhinivesh. Abhinivesh betekent, die angst ligt in mijn lichaam. Aja, बैठो भाइयों. Raag en dweesh creëren abhinivesh. Abhi betekent overal in Sanskrit. Abhi, चारों तरफ. Ni betekent निशेष रूप से. Nivesh betekent, hij is gaan inwonen. Datgene dat overal in jouw lichaam gaat inwonen, ja, wat is dat? Angst, dar, bhai, ja. Die angst die in jou leeft. Wanneer dan ook angst in een mens ontstaat, dan weet dat jij of raag hebt of dweesh hebt. Als iemand zegt, ik ben heel bang, ik ben angstig. Oh, Swamiji, ik ben bang, ik ga niet op het water hoor. Ik ben bang voor water. Waarom ben je bang? Of je hebt raag, of je hebt dweesh. En wie heb je raag? Aan je leven, je wil niet doodgaan. Als ik in het water ga ik verdrinken, ga ik dood. Ja? Dus dat is die angst. Gehechtheid aan jouw lichaam. Gehechtheid aan het leven. To, raag, dweesh produceren angst. Maar raag en dweesh, gehechtheid en aversie, worden beide geproduceerd door asmita. Asmita. Ja? Asmita betekent het ik-wezen in een mens. Het ik-wezen. We gaan het ik hier een wezen noemen. Want hij leeft in je, net een dier. En wat doet hij? मैं सुंदर, मैं धनवान, मैं ज्ञानवान, मैं गुणवान, ik ben geleerd, ik ben dat, ik ben dit en ik dat en ik dit en deze ik is zo groot. Ja? Sommigen hebben een vette geit in zijn buik, die ik. En sommigen hebben een hele dunne ik, maar iedereen heeft een ik. Ja? Ik ben Swami Raghavan, oh, hij heeft ook een ik. Ja? En deze ik die in een mens leeft, ik ben, die creëert ik ben, dus dit is mijn zoon. Ja? En dat is jouw zoon. Dat is die raag en die dweesh. Mijn zoon. Omdat ik er ben. Dus het asmita, valse ego,
Ja, de valse ego. Hier gaan we geen zuivere ego noemen, want ego heeft twee kanten. Je hebt een zuivere ego, iemand die het ik wel gebruikt, maar weet dat het maar gebruik is. Ja? Je hebt twee rechten toch? Gebruiksrecht en eigendomsrecht. Dat noemen we in het Hindi prayog adhikar en sattva adhikar. Sattva adhikar betekent eigendomsrecht. Jij hebt recht, eigendom, iets is van jouw eigendom. En als ik je eerlijk als mens mag vragen, wat is jouw eigendom? Als mens heb jij maar één ding eigendom, dat is jouw valse ego. Want die heb jij gecreëerd, die heeft Bhagwan niet gecreëerd. Jij zegt, ik ben mooi, ik ben blank, ik ben dit, ik ben dat, ik ben rijk, ik ben geleerd. Die heb jij gecreëerd. Niemand anders zegt dat je geleerd bent, jij zegt dat je geleerd bent. Ja? Ik ben en verder. Ik ben, dus dat is van mij. Ja? Die valse ego, die creëert eigendomsrecht. En, wat is gebruiksrecht? De zuivere ego in een mens. Iemand die een zuivere ego heeft, die gaat ook zeggen, ik ben Swamiji en dit is mijn ashram. Mijn ashram. Ja? Is het werkelijk zijn ashram? Nee. Hij weet dat hij een dagje doodgaat. En dan gaat iemand anders die ashram leidt. Zo ook in het huis. Mijn huis. Jij zegt mijn huis, maar de dag dat je dood bent, wie gaat zeggen mijn huis? Die lijk van je? Nee, of die spook van je. Niemand gaat horen. Dus, je bent mijn, zeg je, wetende dat het niet van jou is. Het moment dat je van binnen bewust bent, ik ben er heel van bewust, het is niet van mij en ik besta niet. Ik gebruik alleen het woord ik om te zeggen ik ben. In feite weet ik dat ik het vonkje van het grote vuur ben. Ik ben een jivatma die op reis is. Die tijdelijk hier. Dat is dan die pure ego. Maar valse ego, dat heet asmita. Ja? En deze valse ego, wie is die moeder van die valse ego? Wie heeft haar gecreëerd? Het intellect. Onwetendheid. Tamogun in mijn intellect. Onwetendheid is avidya. Avidya creëert asmita. Asmita creëert raga. Raga creëerde dweesh. En dit allemaal tegelijk, alle vier tezamen creëerde abhinivesh, angst. Dus onwetendheid creëerde de ego, valse ego. Valse ego claimde mijn, een valse mijn. Mijn huis, mijn vrouw, mijn kinderen, mijn man, mijn vriendin, blijf vanaf. Die valse mijn creëerde toen een valse zijn. Dit is mijn vriendin, dus dat is van jou. Kijk naar je eigen vriendin, kijk niet die van mij. Huh? En mijn en jou. धन्यवाद धन्यवाद क्या है अच्छा बाकियों भी कुछ पिला दो जाने से पहले स्ट्रोक बना दो नहीं गीता पढ़ रहे हैं तो wat heette deze vijf? Ik had vorige keer gezegd de 5 kleshas. Er zijn 5 kleshas in het leven van een mens. Deze 5 kleshas zijn de oorspronkelijke, hoe noem je dat? Pijngevers. Ja? Ieder mens lijdt aan deze 5. Als hij bevrijdt zichzelf van deze 5, dan is hij een Godje op aarde. Dan is hij de gelukkigste mens op aarde. Ja. Gebruiksrecht. Sattva adhikar. En gebruiksrecht heet prayog adhikar. Prayog betekent gebruiksrecht. Ja? Jij mag van alles gebruik maken hier op aarde. Maar claim nooit dit is van mij. Nee. Heb je een huis? Het is het huis. Het is niet mijn huis. Ja? Heb je een ashram? Het is een ashram. Het is niet mijn ashram. Heb je leerlingen? Het zijn leerlingen. Het is niet mijn leerling. En als je zou zeggen mijn leerling, ja, dan weet jij als gebruiksrechter van ik mag dit woord mijn gebruiken, weten dat het niet van mij is. Dus eentje die van binnen zegt het is van mij en hij gaat echt zich associëren en hechten aan het mij. En als je dat product van hem dan wegpakt, of als de dood zijn kind wegpakt,
Dan valt die flauw, zegt hij, mijn kind is dood. God heeft mijn kind weggenomen. Terwijl het nooit kind van hem was. Wat een valse beschuldiging van de mensen naar God toe. भगवान हमारा बच्चा ले लिया तो भगवान के साथ ले लिया तो तेरे क्या जाता है बैठ के रोवो तो हाँ तो रो रहा बड़ा दुख लग रहा क्यों दुख लग रहा अरे तुमने पहले से मान रखा मानना है ना तुमने तो जानना कभी किया ही नहीं तुमने माना मेरा बेटा था अब बेटा मर गया 20 साल पे तो बैठ के रोवो फ्लो के गिरो हाय मेरे बच्चे मेरे सुग्गा मेरे सोना मेरे ये तो तेरा अभी भी मेरा मेरा कर रहा है रोते समय तू देख रहा भगवान उठा के लेके चला गया उसको तब भी बैठ के रो रहा तो लेके बैठो देही ले लो घर में रखो लेके इसमें क्यों रखते हो तेरा बेटा यदि आत्मा था तो आत्मा परमात्मा का अंश था भगवान उसको बुला लिया अपने अंश को और यदि तेरा बेटा शरीर होता तो तुम शरीर लेकर के घर में बैठो लेकिन ना शरीर लेके आदमी बैठता है और आत्मा को तो छू ही नहीं सकता daarom mag je nooit zeggen mijn kind ja dit is mijn zoon nou het is een zoon en als je ook zegt mijn zoon dan weet je dat het niet jouw zoon is, het is van God. Je mag hem tijdelijk opvoeden en overleveren aan de gemeenschap. Die gemeenschap is ook van Bhagwan. ठीक है ना? Dus niets is van mij. Alleen je valse ego heb jij zelf gecreëerd, dat is van jou. ठीक है? और इसी ego में सारी दुनिया देखो मर रहा है. तो भगवान क्या कहते हैं गीता में कि अर्जुन ये पेड़ जैसा है वैसे दिखता नहीं है. Wat zegt in de derde shloka? Hij zegt न रूपमस्येह तथोपलभ्यते नान्तो न चादिर्न च संप्रतिष्ठा अश्वत्थम एनम suviroodhamoolam. Zijn wortels zijn heel vast gaan klampen in de grond. Ashwattham enam suviroodhamoolam asanga shastrena dridhena chitva. Asanga shastra. Met het wapen van ongehechtheid moet jij deze wortels wegkappen. Ja? En het wapen van ongehechtheid. Hoe komt ongehechtheid in een mens? Is het iets van je gaat naar een guru en je zegt alsjeblieft hier ongehechtheid, ga leer gehechtheden wegkappen. Nee, die ongehechtheid, of zeg maar die gehechtheid die je hebt aan jouw wereld, hoe ga je daarvan onthechten? In het licht van ware kennis. In het licht van de ware kennis, ware wijsheid. उसको बोलते विवेक निर्मल विवेक के प्रकाश में तुम अपने इस क्या करोगे मोह को पहले दूर करोगे die moha betekent die onwetendheid die jouw valse ego creëert en die ego zegt ik ben dus dit is van mij ik ben heet asmita en dit is van mij dat heet raag ja तो राग और अहंकार आइए राग en अहंकार ego valse ego en gehechtheid deze twee zijn producten van onwetendheid dus als je beide van wilt losraken van een valse ego en als je wilt onthechten van deze materiële wereld ja dan dien jij ज्ञान en kennis op te doen ja maar Swamiji ik heb heel veel ज्ञान ik hoef niet naar een satsang te gaan ja wel als je veel ज्ञान hebt dan moet je geen valse ego hebben als je veel ज्ञान hebt en genoeg ज्ञान hebt en voldoende ज्ञान hebt dan moet je niet gehecht zijn maar die persoon die zegt ik heb heel veel ज्ञान heeft een mooie horloge en pakt zijn horloge weg wat zegt hij हमारी घड़ी चुराई ली अरे भाई हमार क्या था कुछ नहीं था तेरा तन मन धन सब तेरा इसे हिंदुस्तान इन मंदिर सखान आरती सिंह तन मन धन सब कुछ तेरा भगवान alles aan niet naar jou alles is van jou en als ze in die आरती geld gaan zetten gaan ze een tientje weggeven अच्छा तुरवाई दिए तो नहीं तो फुट कर दे geef me 5 ik hou die 5 wel als alles van भगवान था net was je aan het zingen हे भगवान alles is van jou dan waarom neem je terug die tali geef alles nou तो ongehechtheid daarover praten en in het werkelijkheid ongehecht zijn twee aparte dingen इसलिए भगवान zegt satsang je moet satsang doen en wat is de ware ज्ञान wat is ज्ञान volgens de Bhagavad Gita wat is ज्ञान volgens de Bhagavad Gita Bhagavad Gita zegt
in de 13e hoofdstuk zegt Bhagwan, O Arjun, als je aan mij vraagt wat Gyan is, ja, iedereen heeft zijn eigen definitie van Gyan, maar Bhagwan Sri Krishna zegt in de Bhagavad Gita, Arjun, Gyan wahi hai, kshetra kshetragyayor Gyanam, yattat Gyanam matam mama. क्षेत्र एंड क्षेत्रज्ञ का ज्ञान लिखो। तो भगवान ने कहा गीता में अर्जुन, क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ। क्षेत्र बतेकंत इन संस्कृत खेत, खेत बतेकंत खेत जहां मैंने खेती करे लान बाओ देर लिखाम क्या है, लिखाम इसन खेत। तुलसीदास जी श्रेष्ठ, तुलसी यह तन खेत है, मन वच कर्म किसान, पाप पुण्य दो बीज है, बवे सुलवे निदान। ये तन खेत है, ये लिखाम इस तन खेत। Wie zijn die landbouwers hierin? Man, wachan en karma. Handelingen, jouw spraak en jouw denken. Dat zijn die 3 landbouwers. Ze zijn continu aan het planten hier. En wat plant je in deze खेत van jouw lichaam? Of van je 3 lichamen? Paap, punya, do बीज है, Bhavaya Sulave Nidan. Als je paap plant, krijg je paap als fruit. Als je punya plant, krijg je punya als fruit. Dat is kshetra. Eentje is lichaam. Natuur dus. En ander is kshetra gya. Gya betekent gyaan, janene wala. Degene die dit lichaam leert kennen. En wie leert dit lichaam kennen? Jijzelf. Ja? Jij hebt een lichaam, jij bent geen lichaam. Zeg ik altijd in mijn satsangs. En jij moet dit lichaam kennen. Buurvrouw hoeft jouw lichaam niet te kennen. Ja? Of je vriendin hoeft jouw lichaam niet te kennen. Je vriendje hoeft je lichaam niet te kennen. Die wil wel jouw lichaam leren kennen. En nadat hij jouw lichaam 1 keer heeft gekend, zegt hij, ik ben al moe. Ik heb iemand anders leren kennen. ये false liefde जिसे कहते हैं। तो भगवान क्या कहते हैं अर्जुन, क्षेत्र क्षेत्रज्ञयो ज्ञानम यत्तत् ज्ञानम मतम मम। क्षेत्र क्षेत्रज्ञयोर ज्ञानम यत्, dat kennis, dat gaat, dat kennis over lichaam en atma, over natuur en bewustzijn, over deeh en dehin, over Brahm en Maya, over Jad en Prakriti, over Jad en Chetan, over Prakriti en Purusha. Je mag verschillende termen gebruiken. Alles betekent in 1 woord Nederlands natuur en bewustzijn. Energy en consciousness. Energy is natuur, jouw lichaam, en consciousness is jouw bewustzijn. Klopt het, Shashwita, wat ik vertel? Als het niet klopt, mag je inhaken, ja? Deze 2 elementen, kennis over deze 2, dat alleen is kennis. En wat is de rest? Biologie, dit, dat. Natuurkunde, biologie, scheikunde, sociologie. Dit valt alles onder kennis van lichaam. Kennis van lichaam, materie, materiële kennis. Dat is geen kennis. Ware kennis is kennis van atma en sharir. ठीक है ना? क्षेत्र en kshetragya. Dus Bhagwan zegt, wanneer raak jij los van jouw 5 kleshas, de 5 pijngevers, avidya, asmita, raag, dvesh, abhinivesh, in het Nederlands, onwetendheid, egoïsme, ja, gehechtheid, vijandschap of aversie en angst. Wanneer raak je los van deze 5? Het moment dat je de ware kennis hebt opgedaan van lichaam en geest. Ik ben geen lichaam, ik ben een atma. Ik heb een lichaam, ik ben een atma. Het moment dat je deze kennis hebt opgedaan, deze realisatie krijgt, dan verdwijnen deze 5. Waarom gaan ze verdwijnen? Je verdwijnt maar 1 en alles verdwijnt. कैसे? जैसे तुम्हारे घर में फैन, एयर कोड सब कुछ चले है, maar wie is die dingen die hoog schakelaar? Dat ligt in de meterkast. Als je daar uit hebt gemaakt, gaat alles uitvallen. De hele meterkast ligt bij die agyan, onwetendheid. Het moment dat je je onwetendheid wegwerkt, door bij de lotusvoeten van een hele hoge verlichte guru te zitten en ware kennis op te doen. Als je deze verlichting krijgt, deze wetendheid, gyan krijgt, en avidya wordt uitgeschakeld, dan wordt automatisch alles uitgeschakeld. Want je hebt nu kennis. Nu weet je dat ik niet doodga. Mijn lichaam gaat dood, ik ga nooit dood. Ik word wedergeboren, ik adopteer weer een nieuw lichaam op grond van mijn karma's. En dat is het. Bhagwan zegt Arjun, deze boom, deze wereldse boom, je dunya dari,
Ja, die wij in onze taal zeggen. Deze wereldse boom gaat vanaf Brahmalook tot de Patal Naraklook. En Karmanubandhini Manusyaloke. In het menselijke leven is hij verbonden aan karma's. Hij heeft zich vastgeklampt middels karma's hier op aarde. Wat moet je doen? Pak een houwer. Pak een zwaard van ongehechtheid en kap deze wortels weg. Wat gaat daarna gebeuren? Dan zegt hij in de 4e slook. Paat karo mere saath. Slook 4. Tatah padam tat parimargitavyam. Bolo. Yasmin gata na nivartanti bhuyah. Tameva chadyam purusham prapadye. Yatah pravritti prasrita purani. Bhagavan zegt Arjun, tatah padam tat parimargitavyam. Yasmin gata na nivartanti bhuyah. O Arjun, tatah padam tat parimargitavyam. Ja. Tatah padam tat parimargitavyam. Wat betekent dat? Tatah betekent daarna. Ja. Padam. Wat padam? Pad betekent post. Die hoge post, die hoge plek. Tatah padam tat parimargitavyam. Tat padam parimargitavyam. Probeer die hoge plek, die allerhoogste plek te zoeken, te bereiken, te pakken. Tatah padam tat parimargitavyam. Ja. Wat gaat daarna gebeuren? Tatah padam tat parimargitavyam. Yasmin gata na nivartanti bhuya. Probeer die hoge plek te bereiken. En nadat je deze hoge plek hebt bereikt, wat zal gebeuren? Yasmin gata na nivartanti bhuya. जहां जाकर के जीव वापस नहीं आता. यस्मिन गता न निवर्तन्ति भूया. ओके. यस्मिन गता न निवर्तन्ति भूयः. ततः पदम तत्परिमार्गितव्यम. यस्मिन गता न निवर्तन्ति भूय. यस्मिन बतेकन जहां जा करके फिर वापस आना नहीं पड़ता है. जहाँ जाकर वापस आना नहीं पड़ता है. यस्मिन गता न निवर्तन्ति भूय. भूय betekent weer. भूय betekent weer. Vanwaar gegaan deze जीव weer nooit terugkomt. Yasmin gata na nivartanti bhuya. Wat gebeurt daarna? Tamevachadyam purusham prapadye. Tamevachadyam purusham prapadye. Tamevachadyam purusham prapadye. Yata pravritti prasita purani. Jahan se yah puratan vriksh vanwaar deze wereldse boom ontspringt, ja, daar ga je nooit meer terug. Wij mensen gaan iedere keer terug. Waar gaan wij terug? Urdhvam gachanti satvastha. Als je in een sattva-guni fase overlijdt, dan ga je naar de gouden wereld, naar de devlook. Urdhvam. Als je in tamogun bent overleden, dan ga je naar adho gachanti tamasa. Adho gachanti tamasa. Jaganya guna vrittistha. Laagste gunas ga je naar tamasa. Or waar blijf je in het midden? Madhye tishtanti rajasa. Als je in rajoguna bent overleden, waar veel mensen aan overlijden, of rajogun of tamogun. Het zijn heel weinig die in satogun overlijden. Dan kom je terug hier op aarde. Rajo ragatmakam vidhi, zegt Gita. Wat is rajogun? Ragatmakam. Ragatmakam betekent gehechtheid. Je ligt op je sterfbed. En wie is daar om je heen? Je kinderen en kleinkinderen. En dan denk je aan. En één persoon was aan het sterven. En die vraagt aan zijn kinderen. Jullie zijn allemaal hier. Dan wie is op mijn winkel? Wie is in mijn winkel vandaag? Hebben jullie winkel gesloten vandaag? Moesten jullie niet daar zijn? Zei papa, je bent aan het overlijden. De dokter heeft je al bedankt.
Hij zei, ja, dat is oké, maar winkel moet toch ook open gaan. Je ligt daar op het sterven en waar ben je? Ragatmakam. Je houdt vast aan alle hebben en houden die je denkt van jou te zijn. Alhoewel je ze niet gaat meenemen. Dus, iemand die in Rajogun overlijdt, die blijft hier op aarde. Iemand die in Satogun overlijdt, die gaat naar de hemelse werelden. En iemand die in Tamogun overlijdt, wat gebeurt met die? Die gaat naar de Narklok. Narkiyalok ook milta hai. Bhagwan zegt Arjun, nadat jij met de kripa van de guru de ware kennis hebt opgedaan, in het licht van ware kennis en wijsheid, je onwetendheid, je ego, valse ego, je gehechtheid, je aversie en je angst hebt vernietigd. Wat gebeurt daarna? Tata padam tat parimargitabhyam. Probeer dan mijn allerhoogste pad te bereiken. Probeer die hoge status te bereiken. Welke status? Waar ik verblijf. Maar waarom moet ik daar aankomen? Ja? Wanneer word je aangetrokken tot iets? Als je er het belang van weet. ठीक है ना? आपको कोई कहेगा चलो भगवान के यहाँ चलते तो आप कहोगे वहाँ क्या करना? Ik heb het toch goed hier in mijn leven. Ik heb het toch goed hier op aarde, waarom moet ik naar God gaan? En na die persoon ziet, oh, iemand had het ook goed net als ik. En die is een dagje overleden. Ja? Hij had het ook goed als ik en die is overleden. Dan denkt hij, oh, ik ga ook een dag overlijden. En dan begint hij zich niet goed te voelen. Tot net voelde hij zich goed. Totdat hij niet dacht over het dood. Totdat hij niet een dood zag. Totdat hij niet iemand zag oud worden en pijn lijden. Wat gebeurde? Met wie gebeurde dit? Met Bhagwan Boeddha. Boeddha Bhagwan, een Jyotishi, had gezegd aan zijn vader. De dag dat deze jongen iemand ziet oud worden. De dag dat deze jongen iemand ziet ziek worden. Een ziek mens, een oud mens. En de dag dat hij iemand ziet. Wat hoor je? Ja, een dode, een zieke, een oude en nog iets. Pijn. Een of andere vorm van pijn gaat zien. En wat zag hij? Hij ging een dagje. Hij zag een oud mens. En zo is dit. Hij zei, dit is een oude man. Hij zei, oh, word ik ook oud? Hij zei, ja, je wordt ook oud. Tweede dag ging hij weer op de wandel in de avond. Nadat hij een stressvolle nacht had bij de bevalling van zijn vrouw. Hij heette Rahul, zoon van Bhagwan Boeddha. En zijn vader, Shuddhodhan, die had in het hele fort die hij voor hem had gebouwd, alleen maar jonge meisjes gezet, verleiding geplaatst. Zodat hij nooit gaat denken aan bhakti, dhyan, sadhana. Maar, net als men zegt, als iets staat geschreven voor jou in de bestemming, dat zal dat gebeuren. En Boeddha, nadat hij zijn vrouw ziet pijnen en kreunen en huilen tijdens de bevalling, was hij gestrest en hij roept hij zijn chauffeur en zegt, ik wil vandaag uit het paleis. Ik wil naar buiten, ik wil de buitenlucht in hoe noem je dat? Happen. Ja. En daar gaat hij. En wat ziet hij daar? Als eerst ziet hij een oude man. Hij zegt, wat is dit? De driver zegt niet, wat is dit? Wie is dit? Het is een man. Waarom is hij zo? Hij is oud geworden. Worden wij allemaal ook een dagje oud? Ja, we gaan allemaal een dag oud worden. U ook. Hij keert terug. Zijn stress verdubbelt. Tweede dag gaat hij weer uit de andere gate. Naar het oosten. En wat ziet hij daar? Hij ziet daar een zieke man met wondjes, pus. Vliegen erop. In pijn, bloedstromen, kreunen. En hij zegt, wat is dit? Hij zegt, dit is pijn. Hij is ziek. Hij zegt, word ik ziek? Hij zegt, ja, als je niet oplet, dan kan je ook ziek worden zo. Hij keert terug. Derde avond gaat hij. Ziet hij Ram naam satya hai, sabke yahi gatya hai. Ram naam satya hai, sabke yahi gatya hai. En wat ziet hij daar? Hij ziet een dode. En zo'n yogi, wat doet zo'n yogi? Deze yogi, hij is bevrijd van alle pijn. Hij wordt niet oud, als zijn lichaam wordt oud. Hij wordt nooit ziek. Oh, hij wordt nooit ziek, hij wordt nooit oud,
hij kreeg nooit pijn, hij gaat nooit dood, want hij is Amar, Ajar, Avinashi Atma. Dit is wat ik wil worden. En dan gaat Bhagwan Boeddha bij de yogi, hij zei, ga nu weer naar huis. En daar verlaat hij het huis. Duidelijk? Dus, hier zegt Bhagwan Krishna, Tata padam tat parimargitabyam. Nadat je deze wereldse ongehechtheid, de gehechtheid hebt weggekapt en ongehecht bent geworden, daarna moet je mij proberen te komen naar waar ik woon. Ja. Waar woont Bhagwan? Begampura, waar er geen enkele probleem is. Geen enkel leed en pijn is. Anand hi anand hai. Waar er nooit verandering is, deze boom blijft veranderen. Kabhi sukh hai, kabhi dukh hai, kabhi khushi, kabhi gham. लेकिन भगवान के है ना खुशी है ना गम है, वहाँ तो आनंद है. Ja? खुशी en gam zijn gerelateerd aan mijn zintuigen. Maar als je daar bent aangekomen in de hoge staat van meditatie, dan geniet je van de eeuwige gelukzaligheid, wat de hoge yogis genieten. En om bij God aan te komen, om bij die hoge padden aan te komen, hoef je niet dood te gaan. Ja. In het leven, in jouw leven, in het levende leven kan jij deze permanente hoge staat van samadhi bereiken. En tata padam tat padam, je kan bij die padam aankomen van Bhagwan. Wat gebeurt er als je eenmaal daar bent? Als je eenmaal in het goddelijke bewustzijnsniveau bent aangekomen, gearriveerd, dan ga jij nooit weer terugvallen. ठीक है ना? जैसे एक बार तुम्हें कोई चढ़ा दे हाकर इन bank ऊपर और बोले kijk Paramaribo of kijk op Bosjebrug, hoe mooi Suriname Paramaribo is. En daarna kom je naar beneden. Ja. Heb je dan weer die oude visie van jouw stad of heb je nu een nieuwe visie? Nieuwe visie, hè? Als je 1 keer al naar boven bent geweest en je komt weer terug naar beneden, ga je heel anders gedragen. Waarom? Je hebt nu de wereld uit een andere engel gezien. Uit de juiste engel heb je in Suriname gezien. Niet alleen uit 1 engel waar je in zelf woonde. Op hetzelfde manier, tot jij in het lichaam bent, zie jij alles op het wereldse niveau. Ja? Daarom zeggen we, verhef jezelf. Ja? Verheffenis. Jezelf verheven voelen, omdat je verheven bent. En hoe ga je dat doen? Bhagwan zegt, ik ben de Adi Purush. Probeer naar mij te komen. En totdat jij de mahima van God, de waarde van God, het belang van God niet gaat weten, ga je nooit interesse hebben om naar hem te gaan. Er zijn 2 dingen. Of je bent moe van de wereld, dan ga je op zelfmoord plegen, Bosjebrug springen. Of je doet afstand en je kapt al je gehechtheden en koppelt jezelf met maar 1 Adi Brahma. Die Adi Purush, die de oorzaak is van alles. Met andere woorden, je wordt of een grote bhakt, of je wordt een grote zelfmoordenaar, die zichzelf gaat vermoorden. Ja? Als je geen goede sanskars hebt, ga je zelf atmahatya doen. Als je heel goede sanskars hebt, ga je 1 keer een schop geven aan al het materiële die je hebt, en dan kijk je nooit meer terug. Ja? Waarom? Omdat je nu hebt gezien hoe waardeloos dat is. Het meest waardevolle, dat is de atma. Nou, dan zegt Bhagwan in de 5e slok, Nirmana moha jita sanga dosha, bolo. Adhyatma nitya vinivritta kamaha. Dvandvair vimukta sukha dukkha sangyair. Gacchantya padamavyayam tat. Nirmana moha jita sanga dosha. Nirmana moha betekent. Nu vertelt Bhagwan, wie komt alleen daar aan? Ja? Wat zijn die hoe noem je dat? Regels bij de ambassade. Ja? Bij de ambassade van God heb je een paar vereisten. Wat zijn die vereisten om daar op die mooie plek aan te komen, van waar je nooit hoeft terug te komen? Van waar je nooit hoeft terug te komen, van waar je nooit pijn en leed gaat ervaren? Waar je alleen maar goed gaat ervaren. Wat is dat? Nirmana moha jita sanga dosha adhyatma nitya vinivritta kama. Bhagwan zegt, eerste kwaliteit is, schrijf op, nirmana.
Nirmaan, je moet nirmaan worden. Nirmaan betekent maanloos, egoloos, valse egoloos. En nirmoha, je moet ook geen moe in je hebben. Geen gehechtheid, geen onwetendheid. Geen gehechtheid, geen onwetendheid. Jita sanga dosha. Doos betekent vuil. Er ontstaat vuil. Waaruit ontstaat vuil? Uit sanga. Sanga betekent gehechtheid. Als ik me hecht aan iemand, ontstaat er altijd vuil. Ja? Hechtenis creëert vuil. En dat vuil van gehechtenis. Wat is het vies in het gehechtenis? Mijn zoon. Je pakt die cola van een ander en geeft het aan jouw zoon. Die andere mag water gaan drinken. Dat was die vuil en die gehechtheid van je. Dat was het vieserigheid van jou. Waarom? Je hebt altijd voorgetrokken naar datgene die van jou was. Sanga dosh. Sanga se dosh utpan hota hai. Met gehechtheid ontstaat er doshas. Wat moet je doen? Je moet jit sanga dosha. Jit betekent overwin deze dosha. Overwin deze gehechtheid. Laat hij nooit jou overwinnen. Jij moet hem overwinnen. Ja? Ga nooit arrogant rondlopen. Laat je ego opzij leggen. Ga je erin zelf groeten. Wacht niet, als die me groet, dan ga ik groeten. Ik ben toch ouder. Die moet me eerst groeten. Dat is ook een ego. Nee, groet eerst zelf. Ja? Op die manier. Nirmana mohajit sangadosha en adhyatma nitya. Wah, wat een mooie slook is dit. Adhyatma nitya. Nitya betekent elke dag, continu. Adhyatma. Spiritueel. Ja. Continu moet je in spiritualiteit leven. Swamiji, hoe lang moet ik mediteren? Hare Gadha Prasad. Mediteer de hele dag. Moet ik de hele dag in mijn kamer zitten? Nee, dat heb ik niet gezegd. Ik heb niet gezegd, ga de hele dag puja doen. Puja doe je een half uur, 5 minuten, 10 minuten. Mediteren, die hersen van je laat je niet in die puja kamer toch? Suno, die hersenen, die intellect van je, buddhi. पूजा करके शांति पाठ ध्याओ शांति थोड़ा बुद्धि निकाल के मंदिर में रख के चले जाते हो दी बुद्धि is hele dag met je en hoe mediteer je ध्याय चिंतने इति ध्यानम wat is ध्यान ध्यान betekent चिंतन to think या चिंत से think बन गया इंग्लिश में चिंतन तो ध्याय चिंतने ध्यान betekent चिंतन denken terwijl je borden was vaat was denk aan God ja denk niet aan je छोटकी बड़की en aan je familie en aan die nota gisteravond en wie had gedanst en wie had wie's hand gepakt en wie zat geplakt naast wie. Nee, daar heb je niks aan. Ga denken over Bhagwan tijdens het borden wassen. Tijdens het eten koken, denk aan hoe Ma Yashoda voor Kanhaiya ging koken. Tijdens het eten scheppen, denk aan Bhagwan Ram, zijn moeder, hoe die ging eten scheppen voor Bhagwan Shri Ram. Bhojan karat chapal chit itu ut avsar paai. Bhojan karat bolawat raja, nahi avat tajwal samaja. ऐसे सोचो भगवान का चिंतन dat is ध्यान अध्यात्म नित्या continu moet je in meditatie zijn oh Swamiji ik dacht dat meditatie alleen als ik in mijn kamer zit rechtop zo dat is meditatie nee dat is oefenen van meditatie ja met je lichaam ga je zo oefenen uiteindelijk moet die meditatie ook in je keuken gaan ook tijdens het beesmen ook tijdens het baden tijdens het koken Bhagwan zegt, pralapan, visrajan, unmishan, nimishan napi. Bij je oogknipperen, bij je gapen, bij je niezen, bij je boeren. Daarom zeggen wij, bij niezen zeggen we niet sorry. Wat is sorry? Sorry heeft geen betekenis. Hach, zeg je Radhe. Of Sitaram. Ja. Sorry, sorry बोलने से क्या होता है? Ja, maar wat gaan mensen denken? Wat gaan ze denken? Misschien vinden ze Radha ook leuk. Dan gaan die bakras ook zeggen Radhe. हाची राधे निसा राधे कृष्ण ऐसे भगवान का नाम ले लें तो continu moet je in spiritualiteit zijn adhyatma nitya en dan kom je daar aan dat zijn de voorwaarden en vinivritta kama niet nivritta kama betekent maak jezelf los van verlangens materiële verlangens ja ga naar een winkel, je ziet iets, pas als het te gebruiken is, koop hem.
Ja, ga niet kopen omdat anderen het hebben. Pas als je mag kan gebruiken. Vinivritta kama, je kama's moet je helemaal losraken. Ach, ik heb niks nodig. Wat ik heb ik meer dan genoeg. Ja? Vinivritta kama. Verder zegt hij, dwandwair vimukta. Welke? Dwanda zijn tegenstellingen. Dwanda mannen tegenstellingen. Vimukta betekent bevrijden. Jezelf bevrijden van tegenstellingen. Ja? Want je bent het vonkje van God. God is Satchidananda. Jij bent ook Satchidananda. Je bent een Satchidanandje. Ja? Net een Godje. Zoontje. Zo ben je een kleine Satchidananda. Je bent een kleine Godje. In jezelf. En als je alleen dit denkt en weet en realiseert, ik ben ook een kleine Godje. Dus hoe mijn vader niks verlangt, want alles is van hem. Ja? God heeft geen verlangens. Waarom? De hele wereld is van hem. Wat gaat hij verlangen? Ja? Jij wilt een Bentley auto omdat je geen Bentley hebt. Ja? Maar iemand die eigenaar van die winkel, denk je dat hij ooit wenst een Bentley te hebben? Die heeft 50 Bentleys in zijn garage. Waarom zou je wensen? Dus iemand die al alles heeft, die gaat niet wensen. En de dag dat jij in het licht van kennis realiseert, oh, ik ben Maharaj. Ja? Daarom wordt een Swamiji Maharaj genoemd. Een sadhu sant wordt Maharaj. Aiye, Jagdishwaranandaji Maharaj. Aiye Chandranandaji Maharaj. Aiye Jagadguruji Maharaj. Waarom heet hij Maharaj? Hij is Raja ka bhi baap. Die Raja heeft alleen één land, hij is koning van één land. Maar een Mahayogi, een verlichte yogi, hij is de koning van de hele wereld. Al die Rajas zijn onder hem. Daarom wordt hij geen Raja genoemd. Raja Swamiji. Nee, hij wordt Maharaj Swamiji genoemd. Ja, Raja Adhiraj. En hij wordt Maharaj genoemd. Hij is de keizer van de wereld. Swadeshe pujyate Raja. Vidwan sarvatra pujyate. Een koning. Bouterse krijgen respect in Suriname. Maar straks als hij naar Holland gaat, wil niet zeggen dat Alexander daar op de airport aankomt met band en baja en swagat krijgt. Nee. Mensen zeggen, kijk maar wat je kan doen. In je eigen land word je verplicht aangebeden als koning van het land. Swadeshe pujyate Raja. Maar een geleerde, een vidwan, iemand die heel veel gyan heeft, ja, sarvatra pujyate, die wordt overal gerespecteerd. En kijk naar jezelf. Als je een beetje mooie dingen vertelt in je familie, je zit in een noot en je praat over mooie dingen, gaan mensen met een respectvolle blik naar je kijken. Toch? Mensen gaan heel anders naar je opkijken. Als je mooie bhashans geeft, प्रवचन geeft, gaan mensen naar je heel met respect naar je toe kijken. और ये आदमी बैठ के निंदा करेगा, गाली बकेगा, सबके नेगेटिव बोलेगा, तो आदमी बोले मान ये यहाँ आयल है, अभी बोला मैं अपन बगलिया में बैठा है, खाली अन्न बक्की रोमन नहीं. Swadeshi pujate Raja, Vidwan sarvatra pujate. En wat doet een Vidwan? In het licht van kennis, Dwandwair vimukta. Hij raakt bevrijd van alle dwandas. Wat zijn die dwandas? Goed en slecht, groot en klein, hoog en laag, zoek en doek, pijn en blijdschap. Ja. Wil dat zeggen dat hij geen pijn heeft? Nee. Als hij in een marnie gaat, gaat hij echt hard op huilen. Gaat lijken alsof hij de meeste pijn heeft. Maar hij acteert om te huilen. Hij weet, hier moet ik huilen, hier moet ik niet lachen. Anders gaat men nog gek verklaren. Stel je eens voor, je bent heel verlicht en je gaat naar een verjaardag en je zegt, Atshawhiya, nu gaan we taart snijden en we gaan een mooie liedje zingen. En welk lied ga je zingen tijdens taart snijden? Dukh dur kar hamara sansar ke rachaiya. तो ये तार से उठा तेरे मुंह पे फोड़ देगा कि बाबा पागल हो, मरनी गाना गा रहे हो. Alhoewel dit geen marnie-liedje is, dit is een gebedsliedje. Dit is een prayer-liedje. जो भी संसार में दुखी और सब लोग दुखी है कोई ना कोई बात को लेकर, तो हे भगवान दुख दूर कर हमारा संसार की रचैया. Jaldi se do sahara, machthar mee en naiya. We zijn allemaal hier in het midden van het wereldse oceaan aan het zwemmen. En jaldi se do sahara, geef me snel een oever, zodat ik van deze ellendige wereld buiten kom. Heeft dat iets met marnie en die lijkenkist daar te maken? Nee. Maar gawat in die hele decennia afgelopen 50 jaar is het, यही कोई मर जाए लाइक उठे लगे दुख दूर कर हमारा. और कहीं गाना सुन लो तो आदमी को लगता है भैया कुछ गड़बड़ लग रहा है.
अतसन मरनी लीचे खबर अतसन मोह प्रार्थना भजन। तो मरनी में आप ना जाके बोलोगे अच्छा सज्जनों यहाँ माता जी का लेख पड़ा है और बड़ा दुख की बात है लेकिन एक खुशी की बात है, आप लोग सीधा होकर बैठो तो मैं बताऊं। देखो आत्मा अजर अमर अविनाशी है, ये यहाँ मर गई लेकिन कहीं खबूर हो चुकी है, अब चलो सब कोई गाते हैप्पी बर्थडे टू यू। तो मरनी में ना हैप्पी बर्थडे गाया जाता है और ना फरियारी पे दुख दूर कर हमारा। क्यों? जहाँ दुख है वहाँ पे एक्टिंग कर लो, थोड़ा दुखी होने का एक्टिंग ही कर लो। हम लोग भी जाते हैं, हम लोग जानते भाई आत्मा अजर अवर अविनाशी है, कोई नहीं मरा है तो शरीर पड़ा है, लेकिन हमको भी मुँह लटका के बैठना पड़ता है थोड़ा दुखी होकर कि चलो बड़ा दुख की बात है माता जी चली गई। और फरियारी में जाओ तो हमें भी पता है आदि मेरे यू फरियारी दामी कोंग फस्तेरियो लेकिन कोंग फस्तेरियो लेकिन वन एन यार से देखतर भाई दोत हो फिर और वहाँ ले सिंह दे दो हाँ बड़ा मोय आज पापा फेफ तक यार के हुए तख यार के हुए माता जी, और माता जी ये बन नॉर्मल ली फोहंदत यार बन तुन तक यार देखतर भाई दे दोत ने। तो बोलेगा अरे बाप रे क्या बोल दिया फरियारी पे आके, और मोई चीज़ ना बोल पाओ था। देखतर भाई दे दोत बताई कर je bent dichter en dat is de realiteit. Maar niemand praat over de dood in een verjaardag. Ja? Alhoewel we daarbij alert moeten zijn. Alhoewel in een verjaardag je geen yang dringi prasiri moet doen. Wat moet je doen in een verjaardag? Is een dag van bezinning. और एक बार नहीं 10 बार नहीं 100 बार नहीं 1000 बार मैंने परिवार से लेके हर सूरीनाम वासियों को कहता हूँ भैया फरियारी है तो क्या करो, हवन करो, मंदिर चले जाओ, यज्ञ कर लो, फैमिली के साथ बैठ के कुंड में कुछ ना यज्ञ ना कर सको घर में दिया बार लो, एक ताफल पे खूब मोई सजा के जैसे तारचे सजाते हो खूब फूलों से सजा के एक थाली में कलश बना लो, उस कलश के सामने दिया बार के वहीं थोड़ा मेडिटेट करो भगवान के सामने कि हे प्रभु एक बन अनियार चे दिख्तर बैद दोत व्हाट नाउ। लेकिन नहीं, हमारा बच्चा फैफ यार के हुआ है तो हे भगवान हे alle mensen kom mijn kind zegenen want hij is 5 jaar geworden. Je kind zegenen en je hebt andermans kuikens 20 vermoord en in die cake van je gezet। आओ तारचे खा लो। 20 को अंडा मार के जिसमें बच्चा था बच्चा होना था दूसरे के बच्चे को मार कर तुम चाहते तेरा बच्चा 100 साल जिए, ये कैसी मूर्खता है। हाँ केक बनाओ तो फिर तारिस बनाओ और केक पे दिया फूको नहीं, उसको बार के रखो, कार्स को बार के रख दो। वो बोले नहीं स्वामी जी dit zijn die lichtjaren die al voorbij zijn, dat is goed voor jou denken, maar uitblazen van een licht। आप लोग महाभारत भी देखो, रामायण देखो, जब रावण जाता है युद्ध पे मेघनाथ और उसकी पत्नी जब आरती उतारती है er was geen stroom van lucht daar, er was geen lucht daar, er was geen wind daar binnen huis। वो आरती करी तो आरती करते करते दिया बुझ गई। उसने कहा अमंगल, अमंगल माने तुम्हारा आरती की दिया बुझ जाए हमारे हिंदू धर्म में तो उसको अमंगल माना जाता है, दैट इज ongeluk, पेख। एंड तुम्हारे यहाँ क्या करते, तुम मुंह से फूंक के पेख बोलते आ जाओ, जैसे मेरा बेटा फैफ यार ऐसे मार दो इसको। कितना ज्ञानता है, लेकिन 10 बार बोलने पर भी लोग कहते कहा बोली मनई कहा बोली, तो मनई कहा बोली तो मार दो अपने बच्चों को, फिर हम आके भाषण देंगे मनई कहा बोली तो ना। ये सब संस्कार वाली चीज़ें हैं। जोत को जलाएं, अग्नि पवित्र है, पावक है। एक तो आग पे कभी फूंका नहीं जाता है ना, इसको हौंक दो, पवित्र है, अग्नि को फूंका नहीं जाता है। इसलिए वहाँ पे बताया कि द्वंद्वैर विमुक्ता, द्वंद्वैर विमुक्ता माने जो तीखन स्थलंग है उससे मुक्त हो जाओ। तो भगवान कहते हैं द्वंद्वैर विमुक्ता सुख दुख संज्ञय, संज्ञय betekent titel, de सुख en दुख, pijn en vreugde, ja, leed en vreugde naam के जो द्वंद्व है, tegenoverstellingen, jij dient jezelf te verheffen van deze tegenoverstellingen, niemand is hoog, niemand is laag, niemand is groot, niemand is klein, niemand is arm, niemand is rijk. Waarom? Op grond van je eigen karma ben je arm en rijk. Op grond van je eigen karma ben je dukhi en sukhi. En wat is de onwetende mens geneigd? इस सर्वाहम के बड़ा दुख दे इस रहा। अरे मूर्ख गधा, कोई किसी को दुख नहीं देता। और ये मैं नहीं कहता हूँ, ये रामचरितमानस में लक्ष्मण किसको बता रहे हैं? निषाद राज को।
काहू न को सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता। लेकिन उसने मुझे 3 झापड़ मारा, 1 घूंसा मारा, तेरे हाथ में मेहंदी लगाता, तू भी वापस मारते, तू भी वापस अपने को रोकते? नहीं, मेरे पास तो क्या करिए, इसी परिस्थिति थी, मैं वापस नहीं मार पाया, अपनी रक्षा नहीं कर पाया। तो भैया तेरे कर्म में था, 2 घूंसा खाना तो खा लिया। रामायण क्या कहती है? कोई किसी को मारपीट नहीं करता। उसके बुद्धि में क्यों आया मारो, कर्म नहीं मरवाया। जो कुछ जीवन में हो रहा है, सुख दुख, alles wat jij voorkomt op het pad van je leven, dat is allemaal te danken aan je eigen karma. Let wel. Dat is de mooiste theorie die ik vind van karma. De karma zegt, alles wat jij doet in jouw leven. Is je kind ziek geworden, is je vrouw ziek geworden, is iemand overleden, is er iemand, jij hebt je moeite gedaan, jij hebt je moeite gedaan. Maar tot dit periode had jij dat band met die persoon, dat had je moeten doen. Ja? Ja, maar eeuwig is mijn kind ziek. Nou, je kind is eeuwig ziek. Dan heb je karmas gedaan. Is een ziel die in de vorm van je kind is gekomen. Waarom? Is het ziel aan wie je zoveel schuldig bent in je vorig leven, dat die terug is gekomen om alles van je terug te nemen. Ja? In de vorm van je tijd, je liefde, je gehechtheid aan je kind. Ja? En let wel, al deze kinderen, broeders en families in ons leven, het is mooi, het is heel lief van moeder natuur dat ze mooie brilletjes voor ons heeft gezet. Maya. Die bril heet Maya bedrijf. Optiek Maya. Ja, je optiek niet, no? Optiek Maya. En deze optiek Maya, hij laat jou gewoon niet zien wie deze mensen zijn. En wie gaat die bril van je kapot slaan of weghalen voor je? Satguru Vaidhyavachana Vishwasa. Satguru komt, zeg haal die bril weg, kijk. Kijk met mijn bril. En dan ga je zien wie ze allemaal zijn. Beti, beta, pota, poti, nati, nutu. ये सब कौन है? पिछले जन्मों के तेरे कर्मों से संबंधित तेरे जीवन में आ गया रिश्ते बनकर. ठीक है na? Als, het kan ook goede kermis zijn, dat deze mensen bij je heeft gebracht. Dat je hele goede kinderen en kleinkinderen hebt, toch? Dat waren goede kermis. Maar je ziet bepaalde mensen, ze willen zo graag naar de mandir, naar de ashram, maar लड़कन न मांगे लावे. हम ऐती बाकी लड़कों बोले तनी kleinkinderen op pas कर दे. Dat zeg ik het weer. Dat is het niet een kleinkind, dat is een van de grote vijanden van je vorig leven. Die jou blokkeert om naar een satsang te gaan, om ज्ञान te luisteren. Omdat, क्या है भाई, तेरे पिछले जन्म का शत्रु है, पोता बन के आ गया. और नानू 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 आजू आजू बोलता है, आजू एकदम खुल के गुलगुल्ला हो जाता है. कहते छोड़ मान मंदिर फिर कभी जाएंगे, तनी गुलगुल्लू आजू आजू से खेल लूँ. वो आजू बाजू नहीं है, वो तेरा तेरे एक सत्संग में रोकने वाले व्यवधान है, बाधक है. ठीक है ना? तो माया ने पर्दा डाल दिया, dan kunnen wij niet herkennen. Maar al deze kinderen en neefjes en broer en zus, kan ook goed zijn dat ze met goede karma's in je leven zijn gekomen, om jou te helpen op jouw pad. Maar ze kunnen ook in de vorm van ellende in je leven komen. Een hele nare familie ben ik in geboren. O Swami, ik ben in een hele lastige familiegroep geboren. Waarom? Ze blokkeren al mijn pad naar bhakti toe. Zie je nou? En als je strong bent, sterk bent, dan breek je al deze banden en dan kom je toch naar het gebied van satsang. Kom je toch tot het gebed. Kom je tot op het pad van bhakti en spiritualiteit. Bhagwan zegt, adhyatma nitya. Continu moet je spiritueel zijn. En wanneer ga je continu spiritueel zijn? Als je omgeving spiritueel is, als jouw leefwijze spiritueel is, als jouw eten drinken spiritueel is, als jouw familie spiritueel is. Ja? Als dit alles mooi spiritueel is, dan ben je adhyatma nitya, vinivritta kama. Ben je zo gelukkig in jezelf dat je geen verlangens meer gaat hebben. En dwandwair vimukta, je gaat jezelf bevrijden van al deze goed en slecht, positief en negatief. Je gaat je verheffen naar die lotusbloem. In het modder groeit hij, maar hij komt boven die modder en wordt een mooie bloem. Adhyatma, dwandwair vimukta subduk sanjay, gachanti amudha padamavyayam tat. Sanskrit studenten, hier is Ikoyanachi. Ja? Ikoyanachi sutra. Gachanti amudha. Gachanti amudha. De I ziet een E voor zich. En wat zegt hij? De I is een ik. En de E is een ach. Even Sanskrit grammatica doen hoor. Zijn we straks les 2 uur lang.
Dus de I ziet een E voor zich. Wat zegt die I? Ik ga veranderen naar een J. Welke सूत्र is dat? I को यण ची. इक के स्थान पे यण हो जाएगा यदि इक के आगे अच की अच हो तो यहाँ पे गच्छन्ति अमूढ़ा का क्या बन गया? गच्छन्त्यमूढ़ा पदमव्ययम तत्. गच्छन्त्यमूढ़ा पदमव्ययम तत्. दीखेन अमूढ़. मूढ़ बताइए. मूढ़ माने मूर्ख. मूर्ख को मूढ़ कहते हैं संस्कृत में. मूर्ख. मूर्ख किसे कहते हैं? गधा ना. गधा is feel verheven dan die मूर्ख. Die मूर्ख is veel lager. फूलय फरय न बेत यद्यपि सुधा बरसय जलद. मूर्ख हृदय न चेत जत मिलई गुरु विरंचिष्टम. Als een moerk zelf Brahma met 4 hoofden als een guru krijgt, dan nog gaat hij niet begrijpen, want hij is een moerk. Ja. En een moerk kan je nooit uitleggen. Bhagwan zegt, diegene die deze kwaliteiten heeft opgeladen, die is geen moeder meer. Wat is hij? Amoedha. Hij is amoed. Amoed betekent niet moerk. Met andere woorden, super intelligent. Ja? Amoed betekent super intelligent. Zo'n super intelligent persoon die zich heeft verlicht met het licht van ware kennis. Die de kwaliteiten heeft van nirmaan, egoloos, nirmoha. Hij is duisternisloos, hij is onwetendheidloos. Jit sangadosha, overwinning van zijn gehechtheid en de vuil van zijn gehechtheid. Adhyatma nitya, hij is continu in spiritualiteit. Vinivritta kama, hij is bevrijd van alle verlangens. Dwandwair vimukta sukha sangye, hij is bevrijd van alle 2 tegenstrijdigheden van de wereld. Sukh dukh, hani laab, jivan maran. Ja? Voordelen, nadelen, dood en geboorte, pijn en vreugde. Iemand die bevrijd is van deze tegenstellingen. En Gacchantya Moodha Padamabhyan, dat alleen die persoon kan mijn mooie plek bereiken, Arjun. Ja. देखो भगवान कितना खोल के बोल दिया. We hoeven alleen maar deze regels te volgen. En als je niet al die 6 kan volgen, probeer 3 te volgen. En daar gaat het beginnen. En nadat je dit alles hebt gevolgd, dan kom je daar aan. Hoe? Levende leven, met je gedachten kom je daar bij Bhagwan aan. En als je daar bent aangekomen, wil je over niets meer denken. Wil je continu daarin blijven. Ja? En als je daar bent, dan zeggen we, hij is Videha geworden. Videha betekent, hij is in het lichaam, maar hij is niet in zijn lichaamsbewustzijn. Kijk die yogi. Hij leeft, maar hij is niet in zijn lichaam. Waar is hij? Hoogste chakra hier. Ritam pibanto sukritasya loke guha pravishto parame parardhe. Hij is in paramparaard. Allerhoogste top is hij daar aangekomen. En hij geniet van de eeuwige gelukzaligheid. Net als we met deze ogen een show zouden genieten. Blijf maar kijken. Je koopt een tweede kaart, je koopt een derde kaart. Tot ochtend wil je dat meemaken. Net met deze oren vind je een lied leuk en je bent helemaal één in dat lied geworden en je wilt niks meer horen. Blijf maar horen. Zo ook de dag dat je deze hoge post hebt gezien 1 keer. Met de derde oog die God voor jou heeft geplaatst en die nu nog niet open is. Die open zal gaan met jouw sadhana en guru kripa. Ja? Er zijn 2 dingen. Pulling en pushing. Ja? Pushing is, jij doet moeite, dat heet purushaart. Jij doet moeite. Jij doet heel veel moeite om wat? Om dat te bereiken, purushaart. En pulling betekent aantrekken. Wie trekt aan? Bhagwan trekt jou aan. Jij duwt jezelf en Bhagwan trekt je aan. En die pulling en pushing, purushaart en kripa heet dat. Ja, Bhagwan जब तुम्हें खींचता है तो क्या करता है? कृपा कर रहा है. En jij doet moeite, dat is purushaart. Je doet heel veel moeite. Je bent heel moeitevolle mens. Dat is प्रवचन van uw guru. Ja, ja. Ik ga geen andere gurus प्रवचन geven, toch? Nee. Ja, Guruji heeft het heel uitgelegd. Toevallig heb je het geluisterd. Purushaart en kripa. Jij doet de moeite van jouw kant, dat is purushaart. En niet alleen, oh ik heb heel veel moeite gedaan. Je hebt heel veel moeite gedaan om een huis te bouwen, maar je komt maar niet aan een einde. Waarom? Omdat je geen kripa van Bhagwan hebt. Met die moeite had je God in je gedachten, dan had je die pulling factor ook. Dus je was aan het pushen, maar die pulling was er ook. Pushing en pulling milke तुम्हें compleet कर दिया. ठीक है ना? Dus deze kwaliteiten, zegt Bhagwan, moet jij proberen van jouw kant.
En van mij kan blijf aan me denken. Ja, denk aan mij. Ma manusmara yuddhacha. Denk aan mij en ga in de wereldse leven jouw moeite doen. Dan zal ik mijn kripa doen और भगवान की कृपा हो, आपका पुरुषार्थ हो, तो आपका लेफ कंप्लीट हो जाएगा. सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ओम शांति शांति शांति.